Daily Minutes kerstvakantie specials. This is the BBC, with the Daily Minutes podcast. Oh no, it isn't. I mean, this is the Daily Minutes podcast. This is, however, not the BBC. Daily Minutes, 22 december 2022. Dit is het bulletin van donderdag. Stoelkruik nog steeds. Dat liep even mis met de planning. Ik zou elke dag proberen een podcast te doen. Ik zie drie dagen geleden dat ik de laatste geplaatst heb. Het ging niet anders. Ik was gewoon zo druk en ook oververmoeid en nog steeds wat grieperig. In ieder geval ga ik proberen. Nou, vandaag, dat wil zeggen, ik spreek dit in. Het is nog net woensdag. Maar ik ben nog niet helemaal fit. Dat is misschien aan mijn stem ook te horen. Het gaat ook weer niet super slecht. Maar goed, we doen het rustig aan. Ik heb er vier ingesproken die nog op reserve liggen. Dus ik heb in ieder geval geen tekort aan al ingesproken Daily Minutes. Dan even vooruit. De bedoeling is deze donderdag in ieder geval te publiceren. We gaan het zien. De aflevering van vandaag gaat over datamodus in casu FL Digi, wat wel een beetje het belangrijkste programma is op dat gebied. Nou ja, in ieder geval het belangrijkste gratis programma. Die datamodus zijn er heel veel. Ik hoor ook wel eens mensen zeggen van nou, laten we dat nou concentreren tot één mode, want dan kan iedereen het in ieder geval ontvangen. Maar al die modus die zijn op een bepaalde manier gespecialiseerd en je kunt er andere dingen mee. Dus het is niet zo dat het allemaal hetzelfde is. Maar het is zo dat er van modus en varianten van modus zoveel bestaan dat het onmogelijk is om te detecteren wat het is. FLDigi heeft daarvoor een code die ze uitzenden waarmee je automatisch kunt detecteren wat voor mode het is. Het is ook nog op andere manieren mogelijk om bijvoorbeeld in het waterval de modulatiesoort te zetten en in mossen te laten seinen vooraf. Maar in ieder geval, je kunt het automatisch laten schakelen en dan gaat het vanzelf goed als het goed is. Ja, zelf de eerste, ik vertelde dat al in de aflevering over morsen. De eerste digitale mode waar ik zelf mee werkte, dat was inderdaad morsen. Ik denk, nee, dat weet ik, dat is volgens mij niet zo. Want ik vertelde al dat ik de microcomputer aan de zender mocht hangen ooit. En dat was volgens mij, was dat nou voor of na mijn telex? Nee, mijn telexactiviteiten zaten daarvoor. Dus ik was eerder met Telex in de lucht dan met de computer aan de zender. Dus dat was de tweede mode, was RTTY, wat ik op die manier maakte. Dat ging toen nog op een andere manier dan nu. Nu zou je dat met een programma doen en met een computer die je toch hebt liggen. Maar ik had zo'n, ja, wat wij noemden een wortelenstamper. Veel mensen noemden het apparaat zo. Het waren werkelijk massieve apparaten. Ik had een T37 en die woog echt 40 kilo. Het gietijzeren gedeelte van de printer. En het was gewoon een schrijfmachine met hamertjes. En een hele grote sterke motor. Veel sterker dan nodig was volgens mij. Maar apparaten in die tijd waren nogal overkill. Er was een bepaalde, die nieuwere printers moet ik zeggen, die waren lichter en anders. Maar als je een T37 had, dan werd een heel groot, als je dus van, mensen die tijd niet hebben meegemaakt. En dat waarschijnlijk ook niet. Maar je kunt de shift indrukken op je toetsenbord. Nou, dat heeft de historie dat je dus ook mechanisch wat in een schrijfmachine verandert. Waardoor er een andere letter van hetzelfde hamertje op het papier komt. Nou, dat zit in die telexmachines ook. Alleen bij de T37 was het gewoon een gedeelte van 15 kilo wat 2,5 centimeter naar boven en naar beneden ging. Misschien niet zoveel, maar zo voelde het wel. Het was in ieder geval ik had het ding op een workmate staan. Zo'n Black & Decker workmate. Maar je voelde dat hele ding, voelde je trillen als dat gebeurde. En er was er een amateur in Soest, Pernel JPH. Volgens mij leeft hij niet meer, maar in ieder geval die had een ponsbandje en daar stond op Boys and Girls may love and kiss, but they may never this. En dan zag je die wagen van die schrijfmachine een aantal keren naar boven en naar beneden gaan. In een bepaald tempo.
Ja, erg leuke grap. Dus ja, mechanische machines. Nou, gaandeweg kwamen er meer modus bij. Bij mij in de regio waren mensen die waren helemaal verzot op fax. Maar ik had niet zo'n fax. Dat was toch best duur als je zo'n ding dan wilde kopen. Het was een oud apparaat met buizen. En ja, je wist ook niet of het stuk ging of wat ook. Maar zij waren heel enthousiast. Ze schreven weerkaarten mee die op de Korte Golf toen werden uitgezonden. Tegenwoordig gaat alles via internet natuurlijk. Maar daar kon je dus de weersystemen aan zien komen. Met zo'n fax. Het was niet een fax op de manier zoals we die later van de telefoon kenden. Het waren bonkige apparaten met een rol papier die je handmatig moest invoegen. En die zat dan op een rol en dan draaide dat ding een paar minuten lang rond. En dan was de tekening getekend. Ik weet dat wij hadden hier een station. Dat was wel triest eigenlijk. Dat was PSS Kei. Dat was een, hoe noem je dat? Een evenementenstation. En daar stond ook zo'n fax. En je kon dus, die faxen die de amateurs gebruikten, waren meestal om tekeningen te versturen. Maar je kon ook foto's ontvangen. Die hadden een twee keer zo groot formaat, maar dat was wel enigszins compatible. En je zag dus wel iets wat op de foto stond, maar echt veel ervan maken was het niet. En ja, bij het evenementenstation zaten we wat dingen te demonstreren. Toen kwamen er een aantal foto's uit en we dachten, nou ja, het kan echt bijna niet anders zijn dan een auto-ongeluk. Hè? En dat bleek dus het ongeluk van prinses Gracia te zijn, die in Monaco toen verongelukt was met de auto. Dat is echt wel heel triest. En ik weet nog dat we die foto's toen ontvingen, al was er van die foto's niet heel veel te maken. Ik kon toch wel zien dat het een auto-ongeluk moest zijn. Dat was wel wat we duidelijk hadden, maar pas thuis door naar het nieuws te luisteren wisten we dat er wat gebeurd was en wat er gebeurd was. Ja, er waren ook mensen die in die tijd helschrijvers hadden. Apparaten uit de oorlog die heel robuust ook waren en ook robuust qua hun uitzendingen. Ik weet niet of je dat echt een digitale mode kunt noemen, omdat ook de detectie en de waarneming gebeurde. Door het menselijk oog er heel sterk in te zetten. Dus een deel van de detectiemethode, als de bol de ruis in dook, dan was het van, ja, de interpretatie van het oog kon dan nog wat van de letters maken. Het waren eigenlijk, de letters waren kleine plaatjes die werden uitgezonden, maar eigenlijk wel analoog. Dus ik weet niet of die er echt bij hoort bij de datatransmissie. FLDigi kan wel helschrijven in verschillende formaten ook zenden en ontvangen. Had ik dat nou gezegd? Ik wil de aflevering over datamodus en FLDigi. En dan heb ik het nog niet over digitale spraak. Hè, maar, want daar hebben we al een aflevering over gehad. Maar in ieder geval die datamodus die wil ik eigenlijk wel opsplitsen. Omdat het toch wel een heel interessant onderwerp is. Ja, gaandeweg kwamen er dus meer modus bij. Er waren natuurlijk ook heel veel ontwikkelingen op dat gebied. Ik ga ervan uit dat allerlei professionele communicatie toch wel best ingewikkelde modulatieschema's had. Maar bijvoorbeeld de telefoonrouters. Daar praten we in die tijd toch over. Hè? Dat was net na die periode. Die gingen van 75 plus 300 naar 2 keer 300 baud. En vervolgens naar 1200 baud. En 2400, 14K4, 28,8 en 48. Of was het naar 44? Nog wat. Nou, in ieder geval, ze gingen steeds verder omhoog. En dat ging allemaal via dat ene telefoondraadje. Hè? Door toch al telkens een nuance te maken in die modulatie die toch weer anders was. En ja, dat is eigenlijk wat met FLDigi wat je ook ziet. Heel veel varianten en vaak ook weer verbeteringen op varianten. Ja, zonder al te veel op de details te willen ingaan, want het is technisch en wiskundig toch best wel ingewikkeld. Maar die modus die vallen ruwweg in elkaar. Hoe zeg je dat? Die vallen ruwweg uiteen in twee verschillende categorieën. Die elk verschillende eigenschappen hebben. Je hebt de FSK-modus en je hebt de MFSK-modus. En de FSK-modus, dat is ja eigenlijk wel altijd zijn er twee draaggolven die waartussen gevarieerd wordt. Die worden ofwel fase gemoduleerd of frequentie gemoduleerd. Maar dat is een vrij eenvoudige manier van moduleren. Het is het systeem wat ook de Telex gebruikte. En je zou het niet zeggen, want de Telex is vrij langzaam. Maar het is wel de snelste van die modulatiesoorten. Daar kun je echt het snelste mee versturen. Maar het is ook een vrij kwetsbare. En je kunt dat wel wat verbeteren. Je kunt daar een redundantie aan toevoegen door extra pakketten uit te zenden. Waarmee de modulatie te repareren valt achteraf. Dus de ontbrekende zaken die kunnen dan toch nog ingevuld worden door die reparatiepakketten te gebruiken. Het is de manier waarop het audio bijvoorbeeld bij D-Star en andere digitale spraakmodus ook werkt. Hè. Dat wordt ook extra data meegestuurd om het te repareren.
daarmee krijg je die FSK-mode wel beter. En dan heb je dus een vrij snelle mode. Je levert er wel wat snelheid in, maar toch een vrij snelle mode die redelijk robuust is. Maar de MFSK-modes die zijn echt superieur daarin. Dat zijn modes die uit meerdere draaggolven bestaan, meervoudig. En op verschillende manieren. De meest succesvolle daarvan die lijken de modus te zijn die steeds stapsgewijs een draaggolf hoger kiezen voor ieder uitgezonden symbool. Dat voorkomt namelijk op de korte golf dat je last hebt van je eigen signaal als het signaal twee maal ontvangen wordt via een reflectie. En zo'n reflectie heeft altijd enige tijdvertraging ten opzichte van het origineel. En daardoor kan dus hetzelfde token, zeg maar, hetzelfde symbool, dat kan het rechtstreekse symbool verstoren als het met enige vertraging ook op dezelfde plek van bestemming komt. Nou, dat telkens schakelen van frequentie per uitgezonden symbool, dat zorgt er dus voor dat er nooit kort na elkaar op dezelfde frequentie twee symbolen worden uitgezonden. En dus is de kans dat die storing optreedt heel veel minder groot. Ja, verder werkt het door combinaties van toontjes. Dus combinatie X is de letter zoveel, combinatie Y is zoveel. En ook hier zit de uitgebreide foutcorrectie. En dan is die hier nog wel wat anders. Hier wordt het signaal kaal bij de beste modus hiervan. Hoor. Niet bij allemaal, maar daar wordt het signaal kaal uitgezonden als MFSK. Dus een beetje zoals het bij FSK ook gebeurt. Alleen is het met zoveel draaggolven heel makkelijk mogelijk om een veel betere foutcorrectie te maken. En er zit zelfs iets van voorspelling in. Dat ze door middel van een matrix het meest waarschijnlijke uitgezonden karakter kunnen voorspellen. En daarmee dan als het op de eenvoudige manier detecteren niet lukt, kunnen ze dan toch op die manier het achterhalen welk teken het vrij waarschijnlijk geweest is. Echt heel krachtige modus die ook tot diep onder de ruis werken. Tot zover. Ik wilde ze wat korter houden, want dan kost het wat minder tijd om ze iedere dag online te krijgen, want dat is toch wel een beetje een uitdaging. Tot zover het eerste deel over FLDigi. Het tweede deel dat komt ongetwijfeld morgen. Title music is by Croatian artist Blasco and is published under Creative Commons. Disclaimer: everything in this podcast, including the accompanying material, as a principle is basically all fiction, although elements of reality may have been incorporated. For social media, I'm on Mastodon. Just search at PA0ETE. Deze uitzending wordt opgedragen aan Jurgen van den Broek. Voor altijd de Joker van België.